Hallo allemaal, mijn naam is Els en ik ben de digitale collectiebeheerder van het Red Star Line Museum. Onze collecties zitten chockvol objecten en verhalen van landverhuizers vanaf de periode van de Red Star Line, dat is ongeveer 1870 tot nu. Omdat het momenteel niet mogelijk is om het museum te bezoeken, brengen wij de collectie naar jou. Ik kies een interessant object uit ons museum en daar vertel ik dan graag een kort verhaal over. Vandaag kies ik voor de zijden zakdoek met een afbeelding van de Lapland erop. De Lapland is een van de schepen van de Red Star Line rederij. Over een zakdoek gesproken. Durf jij in het openbaar nog je neus te snuiten in zo'n grote, zachte zakdoek van katoen? Door het coronavirus vragen ze ons om te niezen in ons elleboog of om in een papieren zakdoekje te snuiten en dat dan snel in de vuilnisbak te gooien. Enfin, ik verkies toch nog altijd zo'n mooi exemplaar van geruit katoen. Ja, hoe was ik nu eigenlijk op die zakdoek in de collectie gekomen? Wel, dat zit zo. Een enige tijd geleden kregen wij nog via de klassieke post een echte brief binnen. We krijgen veel post van mensen die ons informatie vragen over verre familieleden of die gewoon een verhaal willen vertellen. Meestal gebeurt dat via e-mail, maar soms krijgen we dus nog een echte brief binnen. In de enveloppe zat een Pools krantenartikel. Spijtig genoeg spreek ik amper één woordje Pools. Gelukkig voor mij en ook gelukkig voor jou, had de afzender er ook een Nederlandstalige vertaling bij gestoken. Het krantenartikel gaat over de vader van Bernie Sanders. Kennen jullie Bernie Sanders nog? Die was een tijd geleden presidentskandidaat voor de Democraten in de Verenigde Staten en de uitdager van president Donald Trump. Uiteindelijk heeft hij zich uit de verkiezingsstrijd teruggetrokken, maar zoals ik daarjuist zei, het krantenartikel gaat eigenlijk over zijn vader, over Elias. De vader van Bernie, Elias Sanders, emigreerde dus vanuit Europa naar New York en dat nog wel met een schip van de Red Star Line. Dat verhaal kenden wij nog niet, dus ik wil graag de afzender van deze brief, dat is Erik, bedanken voor deze tip. Elias, de vader van Bernie, een naam die ik super graag uitspreek, vertrok dus in mei 1921 met het schip de Lapland vanuit Antwerpen en na een lange reis kwam hij toe in New York. Hij kwam uit het kleine Poolse dorpje Słupnice en hij vluchtte waarschijnlijk weg om te ontsnappen aan de armoede en het groeiende antisemitisme. Je moet het je eens proberen voor te stellen. Hij was amper 17 jaar, sprak geen woord Engels en had bijna geen cent op zak. En dan moet je zo'n tocht ondernemen. Vandaag de dag zijn er nog altijd minderjarigen die wegvluchten in de hoop elders op deze wereld een beter leven te vinden. Maar zwat, we mogen niet te ver afdwalen. Ik was benieuwd of wij in het museum iets konden vinden over deze persoon. Tot onze grote frustratie zijn de archieven van de Red Star Line rederij verloren gegaan. Gelukkig kennen wij wel nog andere bronnen om iets of iemand op te sporen. Maar in onze collectie was helaas niets terug te vinden over de vader van Bernie. Ik vond wel heel veel informatie terug over het schip de Lapland, het schip waar Elias dus mee reisde. Tussen foto's, schilderijen, ansichtkaarten, servies en menukaarten viel me plotseling die zakdoek op. Het is een zijden zakdoek met een afbeelding op van het schip de Lapland. Je ziet goed dat het schip haast maakt om snel op zijn eindbestemming te geraken. Dat zie je aan de stomende schoorstenen die op volle toeren draaien en aan de bruske bewegingen van de golven. Op de zakdoek staan ook veel bloemetjes. Zelfs op de schoorsteen staat er een bloemetje getekend. Ja, als dat bloemetje maar niet verdwijnt onder de dikke witte rook die uit de schoorsteen komt. Je kon vroeger dus letterlijk je neus snuiten in de Lapland. Alhoewel mij dat niet zo'n goed idee lijkt. Om mijn neus te snuiten gebruik ik dus liever katoen, want dat geeft veel meer houvast dan zijde. Hou die zijden zakdoeken maar voor de show. Misschien zwaaide Bernie Sanders ook wel met zijn witte zijden zakdoek toen hij besloot om uit de strijd tegen Donald Trump te stappen, wie weet. Ik vraag me wel af waarom er in godsnaam een schip staat afgebeeld op een zijden zakdoek. Ik vermoed dat het om een reclamestunt gaat van de Red Star Line rederij. Misschien kregen mensen heel vaak een loopneus van de koude en de harde wind op het dek. Dan lijkt het mij wel gemakkelijk dat je een zakdoek van de Lapland kreeg aangeboden. Of lag er iemand in zijn kajuit stilletjes te snotteren uit heimwee? Ook dan is een zakdoek van de Lapland wel handig. Of misschien gebruikten de opvarenden de zijden zakdoeken om vlak voor het vertrek nostalgisch te zwaaien naar hun geliefden op wal? Wie zal het zeggen? Voor mij heeft een zakdoek in elk geval een grote symbolische waarde voor verdriet, afscheid of heimwee. Of is het gewoon iets dat je vaak gebruikt bij een verkoudheid?
waar moet jij aan denken bij een zakdoek? Weet jij nog wanneer je voor het laatst een zakdoek gebruikte omdat je verdrietig was? Ik vraag me ook af of deze vreemde tijden, waarin we zo goed moeten opletten waar en wanneer we onze neus snuiten, het einde zullen betekenen van de stoffen zakdoek. Zullen straks de volgende generaties in musea zoals de onze met enige verwondering of misschien zelfs met walging naar stoffen zakdoeken komen kijken in onze vitrines? Ik weet het niet. En Bernie Sanders ook niet, denk ik. In ieder geval, ik duik terug onder in onze collectie op zoek naar een ander interessant object of verhaal. Hou jullie gezond en tot later!